One of the first things visitors to Russia will do is log on. Hackers here are counting on it. Elk land wat zichzelf een beetje serieus neemt, spioneert. Nederland doet dat ook. Maar vanuit de oudheid weten we al dat de Koude Oorlog, zeg maar, weten we dat de Russen er altijd veel op geïnvesteerd hebben, net zoals de Amerikanen. En alle aandacht gaat nu naar de Amerikanen, dus het is al eens goed te zien dat de Russen en de Chinezen dit net zo goed doen. In Sochi, als je daar op de Spelen aankomt, zal je communicatieverkeer worden afgeluisterd, al je telefoontjes. Het meest uitgebreide onderscheppingsprogramma, spionageprogramma ooit is daar nu in werking inderdaad. We used a new smartphone to browse for information about the Sochi Olympics. Malicious software hijacked our phone before we even finished our coffee. Alle hoogwaardigheidsbekleders komen naar Sochi toe. Dus het is heel erg aantrekkelijk om daar dus hackers los te laten en te kijken welke informatie je kunt binnenharken. Maar je zegt criminelen, hoe weet waar de overheid niet hierachter zit? Nou, die zit er ook achter. Het is en. Het is, je krijgt dubbele kansen. Dus je wordt of door de overheid, of door criminelen, of door allebei gehackt. Ik denk dat dat vroeger ook gebeurde. Alleen toen wisten we het niet. Nu weten we dat Merkel wordt afgeluisterd. Nu weten we dat Rutte wordt afgeluisterd. Nu weten we dat de Russen ook Obama afluisteren. Onze minister-president gaat naar Rusland. Hij stapt het vliegtuig uit, zet zijn telefoon aan en de Russen beschikken over al zijn nummers en zijn selfies. Nou ja, dat zou zomaar kunnen. En gelukkig heeft hij wel een hele bijzondere telefoon die echt beschermd is om dit soort dingen te voorkomen. Hem wordt waarschijnlijk aangeraden om een tweede telefoon te hebben, zijn simkaart over te zetten. Te zorgen dat zijn e-mails niet op zijn telefoon zitten en alleen de hoogst noodzakelijke contactpersonen. Ik zou eigenlijk niks meenemen waar iets op staat wat je niet wil dat die Russen weten. It had taken hackers less than 1 minute to pounce and started helping themselves to my data. De journalisten, als die inloggen op wifi, dan moeten die hun eigen accreditatiecode inloggen als inlognaam. Dus dan weet je dat meteen de afluisterdiensten of de geheime diensten weten dat jij daar en daar op het internet zit en dat doet. Er zijn verhalen dat je telefoon functioneert als open microfoon. Dus ook al ben je niet aan het bellen, dan is toch je telefoon zeg maar een microfoon voor de veiligheidsdiensten. En het is niet alleen Sochi, het is ook als je straks weer terugkomt in Nederland. We zijn gewoon nu een heel stuk kwetsbaarder geworden. Er wordt ook aangeraden inderdaad om met helemaal schone nieuwe telefoons, computers te komen die je eigenlijk daarna helemaal weg zou kunnen gooien. Want die zijn er zo geïnfecteerd door de Russische geheime diensten dat je er eigenlijk niet meer met goed fatsoen op kan werken. Steun ons. Ga naar poondmoetblijven.nl en druk op die knop.